Deputaire Steerten bepraten joe dat ze maatregels nemen zullen bij de afval over een rek in Haas. Naar aanleiding van de steuring begin oktober en de verhege dioxine-uitstoot. De provincie had de reststof- en energiecentrale een milieuvergunning joen en moet dus besjen of de afval over hem aan de vergunning houdt. Een protte vragen over de opvang van 200 asielziekers in de jeddere meubelzaak Resi aan de Rhône van Wommels. De gemeente Littensrediel heeft juist de meningen van de inwoners over het plan. Als de gemeente besluit dat de neetopvang er komt, kan die over een paar maanden in gebruik genomen worden. In Kolmersweg is een 44-jarige inwoner overvallen troch 4 maanden uit Greenslaan. De man hield een bivakmutsen op en broekte een pepperspray. De oervallers pakten een koelbox van de man aan en naaiden uit. De politie houdt de man letter aan. Waarom ze het op de Kolmerswegste verzoen hielden en wat er in de koelbox zit, is net bekend. Een groep ouderen uit Jobbegeer was zelfs haar een taxivervier kiezen. De mensen hadden er bij de gemeente op aantruinen om het vervier beter te regelen. Wethouder Soetendal van het Jereveen kreeg een zwart boek en een autostuur aanbeen. De gemeente wil het WMO-vervier op een nij aanbesteden en de klanten zou volle mogelijk keuzevrijheid jan. Joen en vannacht droeg. Nog hield het een hudde, stormige wien, het wordt zo'n 3 graden. Morgen komt de zinnen erbij. Het is zo'n graden, er zit een hudde wien en letter kans op hagel of wierte snieën.